Hoe was als hij van de Alliantie ben ik ook maar nu af van de Creed Valhalla. Soms vraag ik me af of ik mijn intro niet zodanig snel doe dat ik gewoon heel erg over mijn woorden aan het struikelen ben en dat het lijkt alsof ik zeg wat ik moet zeggen. Maar dat het eigenlijk gewoon is. Maar hopelijk snappen jullie er nog wat van. Vorige aflevering hebben wij de eten gevraagd van King Rishi van Eurvicscire. En nu gaan we verder. Vorige aflevering heb ik ook flink gerant over mensen en hun meningen. Ik word er een beetje moe van. Ik word er een beetje moe van dat ik zeg maar op Twitter moet lezen dat een of andere aardappel helemaal flipt over een of ander onderwerp. Ik snap ook niet waarom ik Twitter nog op mijn telefoon heb staan. Go home or get hurt, but you won't bother my friends. I'll bother who I please after I brick your face to the brains. Nou, kom maar door dan. Zo. Dat was fucking makkelijk. Want mensen moeten stoppen met het geven van hun mening als het niet boeit. Mensen moeten meer luisteren naar dingen voordat ze hun mening geven. En dat vergeten heel veel mensen heel erg makkelijk. Vooral die oude mensen van onze leeftijd, of die oude mensen die van 40 plus, die snappen het gewoon niet. To be clear, Faravid made this plan, not Halfdan. Does Halfdan know of this plan, or? He doesn't, but he's given me leave to act as I must, for reasons I cannot share. Yes, we've heard the rumors, and all our messages have gone unanswered. Can you aid me with some trickery? Help me forge a set of orders from Halfdan himself, to force Rishia's cooperation. You will be taking quite a risk. You have my thanks. We can meet outside the Royal Hall, after you have the documents. Okay. Eivor, join me for a drink. Okay. Ja, dat duurt me te lang. You both seem to have settled well in the city. Yes, we do enjoy the comforts we have here. But I still think about Norway. The cold and the warmth. Stay on the road safe, Eivor. I try to. Nee, mensen zijn vermoeiend. En dat is een ding waar ik al best wel lang achter ben. Er zijn weinig mensen in de wereld waarvan ik zoiets heb van... Oké, luister. Er zijn... Ik denk op één hand te tellen. Zijn er mensen waarvan ik zoiets heb van... Daar kan ik het echt goed mee vinden. Daar kan ik het lang mee volhouden. Maar mensen zijn zo... self-centered. Er zijn zo weinig mensen die geven om hoe jij je voelt en wat jij vindt. Here, take this forgery and pray that King Rishia sees nothing amiss. I trust you know what you're doing. Straight from Halfdan's hand, as you see. Yes, yes. Well, if Halfdan's loyal mules have pledged to fight, still, my help will come at a price. If you're speaking of coin, I remind you that your soldiers are mine. Halfdan's, my good man. Halfdan's soldiers, for these are Halfdan's orders. Correct? But I jest. I jest. All is in order, then. If Halfdan commands, I shall raise my feared, and you shall have your fighting army. Good. Get them marching at once. This must happen soon. As soon as they are mustered, Lord Faravid, and no sooner. Eivor, a moment with you? I'll meet you at Stenway.
Aravid is Hafton's man. So are the Hemmings of Nottinghamshire, as are we here in Eurvic. But not you. I don't like talk that dances around thorns. For whom are you fighting, truly? I'm on your council, Rishir, King of Eurvic. Quite the charmer you are. But you jest. We all know in whom the true power lies. Why ask me of loyalty? What are you seeking? An innocuous question. Loyalty is a word that slides off the lips like honey. Sweet to the taste, but never lingering. There are things simmering in Northumbria, hidden from even you. Take heed and have a care. Waar heeft het over? Faravit should be waiting at Stenway. Oké. Hebben we daar een quick travel point in de buurt? Absoluut poep niet. Godverdamme. Oké. Maar er zijn zeg maar echt heel weinig mensen waarvan ik echt zeg maar lang... Kijk, ik op zeg maar op korte termijn vind ik het nice om mensen om me heen te hebben. Maar specifieke mensen om je heen die precies snappen wat jij denkt, is heel lastig. In mijn geval dan, hè. Het liefste heb ik mensen die zeg maar niet het alleen maar over zichzelf hebben. Mensen die zeg maar vragen naar hoe jouw dag is. Ik wil namelijk met iemand kunnen praten over dingen en niet alleen maar luisteren naar hun gezeik. En natuurlijk, iedereen heeft zijn positieve en slechte punten. Maar als iedereen iets minder zou focussen op zichzelf en af en toe iets meer zou focussen op de ander, dan zou de wereld een stuk leukere plek zijn om te leven. Dat weet ik oprecht. Dus als ik je dat mee kan geven, denk soms eens een keer iets minder aan jezelf. En iets meer aan een ander. En als je bij jezelf denkt van, maar ik denk altijd aan een ander, dan gaat er iets niet goed. Maar volgens mij is dat is ook niet de bedoeling. En het is waarschijnlijk ook niet waar. Er zijn heel weinig mensen die zijn zo niet bezig met zichzelf en alleen maar met een ander. De kans is klein. En als het zo is het ook niet gezond. Maar misschien je moet proberen realistisch met jezelf te blijven. Waarom doe je de dingen die je doet? En als je op een gegeven moment tot de conclusie komt dat je jezelf niet meer kan verbeteren, dan doe je wederom iets fout. Er zijn altijd punten om te verbeteren. Ik had als een gesprek met een maat van me. Die zei, dat ging over een potje League, dus zeg maar, het onderwerp in dit geval is niet zo super belangrijk, maar het gaat even om het principe wat ik wil uitbeelden. Die zei tegen mij, Enrique, er is niks wat ik deze game beter kon doen. Maar die gast die had 9 devs. Hij is geen master, hij is een goalplayer. Als jij denkt dat je zeg maar niet kan verbeteren, dan doe je iets niet goed. Er is altijd ruimte voor verbetering. Ja, als je dood bent, dan kan je een keer zeggen van nou ben ik wel de ultieme zelf, maar... We need them to take that fortress. Patience. Rishie promised an army. What about Hjor and Lufvina? Lovina is ahead with a dozen of Yorick's swords. Come. Our Saxon allies have reached Magnus. We should march. Oké. Maar ik word gewoon moe. Ik word gewoon moe van mensen. Hetzelfde geldt voor een vriendin. Ook iets waar ik zeg maar de laatste tijd over na heb gedacht. Maar er zijn zo weinig mensen die niet self-centered zijn. Laatst ben ik ook tot een hele belangrijke conclusie gekomen voor mezelf. Ik ben nog jong, hè. Ik heb nog nooit een relatie gehad. Ik weet niet hoe het is om een relatie te hebben. Maar er is wel één heel belangrijk ding wat ik laatst voorbij hoorde komen. En toen dacht ik bij mezelf, daar zit wat in en dat moet ik loslaten. Want dat zit in mij. Bijvoorbeeld, zeg maar, mijn moeder die heeft precies hetzelfde. Zij wil iemand die ze kan helpen. Je moet niet iemand willen helpen in een relatie. Als je erin gaat met het idee van ik ga iemand helpen, puur met het idee ik ga iemand helpen,
dan ga je proberen iemand te veranderen. Terwijl je zeg maar, je moet erin gaan voor de persoon. Al op het moment dat je zeg maar met ze een relatie wil hebben. Je moet er niet ingaan met het idee van ik kan deze persoon temmen, ik kan deze gast temmen, ik kan deze persoon normaal leven laten leiden. Ik kan deze persoon van zijn mentale problemen afhelpen. Daar moet je niet aan beginnen. Je moet met het idee een relatie ingaan van het klikt. En deze persoon, daarmee wil ik samen zeg maar verder. En dat is een belangrijk punt wat ik heb moeten realiseren. Ik zat namelijk, ja, niet achter een meid. Ik zat niet achter een meid aan. Ik heb contact met een meid gehad. Waar ik zoiets van had van, ja, met jou zou ik graag een relatie willen. Want dan kan ik je misschien helpen van je problemen af te komen. Maar dat werkt niet. Dat werkt niet. Dus het is een approach die ik nu meer ga proberen te nemen. En dat is lastig, want iedereen denkt wel zo tegenwoordig. Iedereen wil iedereen helpen. Ik zelf ook. Ik was er zelf ook slachtoffer van. Half dan. On the battlefield once more, old friend. Yes, my Jarl. As in days of old. Who are you to speak of the old days? The days when my word was bond. The days when the light of my glory lit the world. How dare you speak of those days as if they meant anything to a traitor like you? Who told you of this? My Saxon vassal is more loyal than any man in my army. Ubisyr, that silk-tongued devil. Silk-tongued and loyal to the end, you backstabbing curse. Both of you, traitorous schemers. You're a sick man, Hafton. You see traitors under every couple, behind every tree. A sick man? You deny you went behind my back? Enough bickering, all of you. We are at the edge of war. Preserve your rage for the enemy. Yufina talks sense. We fight this battle and we end this war. At this moment, nothing else matters. Het zou goed zijn als hij overlijdt in battle. Look there. The pigs send a message. Raven Taylor, with me. You will talk them into a surrender with your sword-sharp tongue. Magnus Fortress is de battle die we gaan moeten nemen. Ik ga straks nog even een rondje buiten doen. Ik vraag me ook hoe lang af, tenminste daar heb ik ook over nagedacht. Hoe lang mijn dagen als YouTuber nog geteld zijn. These pigs came in great numbers. Heel simpel gezegd, ik denk dat ik op een gegeven moment door moet met mijn leven. Turn tail and run back beyond the wall. The Romans built that wall to keep us out. But they are gone, and we remain. Someday you too will disappear. Wall or no wall, we have more gods than you. We may have but one god, he did. But we have many more friends. Who now is the rightful king of Northumbria? Ah. The kingdom has spoken! King Risha is een traitor. I will have your head, Richard! Oh.
Oké, tijd voor het progressen van deze missie. Als er iets is, of iets is wat ik heb geleerd, is het heel simpel. Ren naar binnen, doe je missie, ren naar binnen, doe je missie, doe je missie, doe je missie, doe je missie en het is makkelijk. And may the skulls remember us. Careful! They mean to ban us! Maar ik vraag me af hoe lang mijn dagen als gamer nog zijn geteld. Ik heb het idee dat ik op een gegeven moment gewoon iets moet gaan doen met mijn leven. Iets anders dan alleen maar gamen, op mijn kamer zitten en gamen. En ik denk dat ik dat voor nu echt nog wel, ik heb er nu wel plezier, maar niet zoveel meer als vroeger. En ik denk, en zeg maar, of het is dat mijn dagen als YouTuber zijn geteld of de dagen als gamer, dat weet ik nog niet. Want ik vind YouTube nog steeds wel leuk. En zeker het maken van vlogs, eens in zoveel tijd, denk ik dat dat zomaar... Dat blijft goede content, dat zijn dingen die je later terugkijkt, waar je later op terug kan kijken met veel plezier, snap je? Look out! Oil! Goed. Maar dan kan je op, zeg maar, later, als je klaar bent met je, of dus, I need to get that drawbridge down. later als ik zeg maar groter ben en ik wil kijken naar wat ik allemaal heb gedaan in mijn leven, dan kan ik gewoon mijn YouTube video's en zo terugzien, om te zien wat ik allemaal niet heb gedaan. En dat is leuk. Dus daarom zou ik nog wel YouTube willen doen. Alleen, ik vraag me af hoe goed mijn toekomst is als gamer. Eyes open for the coward, King Rishir. This is the last of them! I'll split you! Dus ja, dat zijn wel dingen die ik me afvraag. Ik denk dat we een nieuwe era van de E&E Alliantie in kunnen gaan. Maar ik vraag me af hoe. En op welke manier. En hoe mijn leven er vanaf nu uit gaat zien. Want het is makkelijk om op mijn kanaal te zitten. Het is makkelijk om op mijn computer te zitten. Maar er moet iets gaan veranderen in mijn leven. Wil ik het spannend en leuk houden. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat is dus waar ik achter ben gekomen. Ah, the sweet taste of victory! Rishir defeated. Was he the thorn at my back? The traitor I suspected all this time? Save your praise, Halfdan. Rishir may yet live. That coward will be dead in a snowdrift somewhere. It matters not. This day is not done until we've seen his corpse. Do not relent, not yet. Eivor, rise like an eagle or call like a crow. Hold the wall! Block that gate! Nice, dus dit is nice. Dus eerst gaan we eigenlijk moeten defenden.
Kill the Picked Champion. Jezus. Hoppa. Hop. Makkie. Eurvicscire! There! He's fleeing to the north. Hier komen. Waar is mijn hut heen? You meet the spirits this day, traitor. Hoppa. Faithful counselor, please help me back to Eurvik. Let my heart expire at home. I have no favors left to offer you, Eurvicscire. Soon, you will walk beside your guard. But I see no light. I feel no warmth. Only an icy darkness, a cave. Hell's frozen door welcoming you. What waits for me there, Eivor? What waits for me? Traitor's death for a treasonous fool. He was the hero in tales he told himself. A Saxon who loved his homeland. You cannot begrudge him that. There is something in that. No more Saxon kings, Eivor. I am through playing the puppeteer. The fate of this shire rests on my shoulders alone. You'll take the crown yourself, and the extra burden it brings. I will. But I will not rule alone. My friends, my allies, will keep me standing upright. Great. Let us talk of our alliance in Eurvik. Leave this king to his winter kingdom. Nice, dat was dat. Zo hebben we nummer 3. Laten we maar even naar Eurvik quick travelen, dat is misschien wel zo makkelijk. Zo hebben we nummer 3. Of nummer 3. De derde van de... Of de eerste van de 3 die we nog moeten doen, denk ik. Ik verwacht ergens aflevering 80, 85 klaar te zijn. Ik verwacht namelijk nog dat er nog een extra gebied bij komt. Er is nog 1 gebied in Noorway wat we nog niet hebben gedaan. En ik weet niet of daar nog extra dingen bij komt. Hoe heet het? Een extra storyline. Maar het zou kunnen. En anders is de game voorbij, eindelijk. Jongens, dan zijn we klaar na een jaar. Die kant op. Dan hebben we het eindelijk voor elkaar gekregen om Assassin's Creed Valhalla in zijn volledigheid uit te spelen. En dan is het een kwestie van mijn verdict uitbrengen.
Ook al weten jullie dat als jullie deze serie hebben gekeken, prima. Om nu maar even zeg maar, kort samen te vatten. De meest teleurstellende game in de reeks. Er zat zoveel hoop en verwachting in. Alleen de game was dus nog fucking flat. Beter dan Assassin's Creed Odyssey. Maar meer dan dat, helaas niet. Er is geen andere game in de reeks die ik minder goed vind dan Assassin's Creed Valhalla in dit opzicht. Behalve Assassin's Creed Odyssey. Zelfs Assassin's Creed 3 en Assassin's Creed 1, die bij mij laag gerankt staan, vind ik beter. Ook gewoon qua performance. De performance van deze game is niet goed. Moira, is Halfdan about? Eivor, welcome. Halfdan has stepped outside with Baravid. They shouldn't be far. Even zoeken hoor. If you need a steady hand by ship, I'll be ready to serve. Time comes. Appreciate it. I struggle to be surprised. I was caught off guard, but I should not have been. The ceremony hastens to start. Let's not keep the crowd waiting. Eivor? Yes, let us go. To inscribe our names in history. Deze is een goede man. No more pulling strings. His throne and its burdens are mine. Ik ben echt benieuwd. Hamptonshire hebben we nog en Gloucestershire. Think you can swim with the best? En ik denk dat Gloucester best wel, niet per se super belangrijk is, maar dat we zeker een heel belangrijk gedeelte hebben met Hampton. Want dat zit ook waar Winchester zit. Have you had enough fun? My crowning must come soon. I'll save some for later. Let's make a king of you. To Eivor and the Raven clan of Mercia, our newest ally in blood and glory. To Halfdan, king, I lift my horn and raise my brow to speak this praise. Crown spire, stout oak of Valkyries, spinner of battle wisdom, long may you live and rule. Skull! Toch dood. Moira, what is this metal? It's soft, like Roman pipes. Mercury. Ah, that's lead. Oh, lead. A toxic metal. And was it lead that drove the Romans mad? Can metal do this to a man? Oh, God in heaven, yes. The Romans knew this well. And my poor mother, she drank from cups like these for so long. She... You. All these years you gifted me poison. You gifted me madness. Old friend, please. Your sickness has clouded your judgment. This sickness was no accident. I trusted you. Sheath your weapon, Farvid. Eivor, make this man see sense. He's old, sick, and his mind is unclear. Oh, shit! You want me dead, you lying shithog? I was a fool to not see it. Treason must never go unpunished. After all we did together, after all we won, If any of my clan committed such a betrayal, I would rip his flesh from his bones. you are not the warrior you used to be, old friend.
Jezus. Ja, dat is goed. Hij probeerde maar dus te guilt trippen, man. Deze guy heeft echt een stunlock, joh. Daar word je bang van. Stand, you treasonous bastard! Stand and fight me! Old friend, do you remember the days we raced our horses across the length of this land? You were always faster. You always won. Because I let you win, my army. So I will let you win one last time. We will meet once more in the corpse hall. Afton, it's time I go. I'm leaving for Mercia, going home. And go with this. A sign of friendship. A bond between our clans, a symbol of the pain and suffering it took to win the peace. I hope we were right about him. Ik heb niet het gevoel dat hij een traitor was. Maar ik denk dat er geen... Ja, de andere keuze was denk ik... het... killen van Halfdan. Back to Randvuur we go. En dan zijn we klaar. Met deze, of met dit gebied. Eurvicscire. Ik wil nog wel even kijken. Hè. Misschien kijk ik het namelijk voor elkaar om Reef. Reef, ik weet zijn naam niet meer. Maar zeg maar die laatste guy van de orde te killen. En daarmee even snel toch nog wat op te ruimen. Dus, kijk, klik nog niet weg. De aflevering is nog niet voorbij. Ik ga even kijken of ik het voor elkaar kan krijgen. En is dat zo? Dan neem ik het mooi mee. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. We hebben in ieder geval een vriend gemaakt. En dat is altijd het doel. Randvi, what is this? Another dispute, I'm afraid. Holger stirring the pot once again. Will you sit in judgment? Okay. Judgments are the burden of a Jarl. This is Sigurd's duty now. He refuses to leave his quarters. Right now, you are the only noble fit for this. I don't know. It is not my place. Please. Only until Sigurd recovers his strength. All right. Once more. Gudrun, Holger, come forward. You will state your cases and I will hear you out and be as swift in my judgment as I am able.
Gudrun, you may speak. I have been robbed, Eivor. My property defaced. 3 days ago, I discovered some of my sailcloth missing. I scoured the settlement in search of it. Passing Holger's home, there I see it. Boldly displayed and worse, defaced, with scrawls and silly stories upon it. Lies and slander! Holger, quiet. You're well acquainted with the rules of this trial. Now, Gudrun, what did you do upon discovering your sailcloth? I confronted him, demanding silver. For sil with Holger's inky scratching cannot be sold or bartered, can it? I ask only that I be paid for the property that was taken from me, yet he refuses. So Holger took something that belonged to you and defaced it. Now you wish to be paid for the item. Do I understand? That is right. Klinkt fair. Holger, what say you in your defense? Short days ago, I found a pile of mildew-stained detritus beneath the docks, and salvaged what I could. I wish to use it as a canvas, you see? As a conveyance for my latest works. The sailcloth was in such a state, and so obscured from view, I assumed it was refuse, abandoned goods. I see. My motives were honest, Eivor. Would a thief be so brazen as to display the fruits of his crime? Hardly. Yet here she claims I have robbed and defaced her property, when all I took was rubbish left by to rot. Nonsense. My only crime here is that I gave something ugly and decrepit a bold new life. Ja, oké. I see. So you feel Gudrun disposed of something and now unreasonably seeks its return. Exactly. Yes. Oké. All right, I have heard enough. I might have profited from that cloth. Holger has all but robbed me of a future boon. It was garbage. Yet now it's a part of something greater. If anything, I have increased its value. You ought to Ja, thank volgens me. mij is het zo Oh, I will thank you with the back of my... Quiet. dat Let me als speak. zij bepaalt dat ze het niet of als zij bepaald heeft dat ze het, of tenminste, als zij nu aangeeft dat ze het eigenlijk kan verkopen, dan is volgens mij een beetje een kutzooi. After careful thought, it is clear that What is this? What are you doing? Holger and Gudrun are at odds. I hope to find a resolution. That duty is mine alone, Eivor. You know this. Stand aside. You were not here, brother, nor did I wish to bother you. A sallow excuse for such a bold defiance. I hope you enjoyed it. Are you finished singing, my dear Scout? My Jarl, as I was saying, Stop! Enough! I have heard more than enough to render my judgment. For as long as I've known you, Holger, you have spun words into lies. You weaken the minds of children and delude the minds of men. I've shown you too many years of tolerance. And rather than exist in grateful meekness as Holger the liar, you sink lower. You become Holger the thief, robbing a woman of her livelihood, all in the name of your stupid stories. Sigurd Jarl, no, that is not the... This is the consequence of your actions. You will pay Gudrun the value of 30 sailcloths. 30 times? Surely you jest. That would ruin me, Sigurd. Do I look like one to pay Brax, Holger? Pay the fee, or be exiled? Great, Jarl, if I may. I seek only compensation for a single sailcloth. The rest is... 30 times. In silver. That is my judgment. Eivor, please. Does this not seem unfair? Ja. Sigurd, the punishment must fit the crime. Your judgment is cruel and unfair. Cruel and unfair. Oh, no. Now you have it backwards. I am the definition of what is fair and what is not. I am your Jarl, the source of all right and wrong, the Lord of justice in this place. Without rank, without order, without a chain of command, life cannot endure. Chaos will reign. Do you understand? As my brother and my Jarl, I back you, Sigurd. But in the face of injustice, I cannot help but speak. Have you never in your life known when to hold your tongue, Eivor? Nor defer to those wiser than yourself?
My judgment stands. 30 times the sailcloth's value. That is final. Thank you, Lord, for hearing us out. See to it that judgment is carried out exactly as I have said. Should the need arise again, do not fail to rouse me. Wauw. Wauw. Wat een uitsteek. Good day. I want to thank you for your judgment, Eivor. For stepping in when Sigurd would not, in spite of what happened. Poor man. I've never known him to be so angry and reckless. Is that a side you've seen? Rarely. Moments when he was distressed, worried, afraid. But nothing like this. Never, ever like this. Let us do our best for him as we take care of our own. We're his best hope for healing. If it is not too late. In the Fair. meantime, we press on. I entered Eurvicscire to meet Halfdan Jarl, and I left a friend of Halfdan the king. We have an oath at last. Good. Very good. Heel nice. Eurvicscire, done. Nou hebben we nog 2 gebieden. Nog 1 gebied. Nu, Gloucester, of course. Ik ga even kijken naar de order en even kijken of ik deze kan chasen. Afhankelijk van waar die zit, maar ik denk dat ik al ergens in de buurt een quick draw point heb. Oké, dat valt behoorlijk tegen. Ik zal ervoor zorgen dat ik de volgende aflevering hem direct kan executen. Mensen, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Like, abonneren, reageren, dat ik vind. Hoop je de volgende keer terug te zien bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Valhalla. Zie je.